Lenter Nails, allereerst gefeliciteerd met deze overwinning natuurlijk. Ja, dankjewel. Een hele belangrijke vandaag. Ja, zeker weten. We hebben een paar weken niet gewonnen en vandaag was het dan de derby. En als je die dan in de laatste minuut kan winnen is ten eerste voor de club en de supporters heel goed. Maar ook voor ons als team om weer die 3 punten te pakken. Inderdaad, wat je zegt, een derby, altijd een beladen duelletje tegen MVV. Ja, zeker. Het was een moeilijke wedstrijd, denk ik. We zakten heel erg in en wachten eigenlijk op foutjes van ons. We hadden een paar keer dat we slordig waren en dat hun er gevaarlijk uitkwamen. Ik denk dat we overal de betere ploeg waren. Ik had het met Boyd Rijden ook erover. Het spel van vorige week, om die lijn door te trekken. Want vorige week speelden jullie een fantastische wedstrijd, moet ik zeggen. En vandaag gewoon probeer je dat weer door te trekken. Ja, klopt. Dat was ook de bedoeling. Alleen, het was misschien qua veldspel niet zo goed als Cambuur uit. Alleen, ik denk dat je die wedstrijd niet kan vergelijken, want je speelt uit bij Cambuur. Het team van Cambuur wordt ook naar voren geduwd door hun eigen publiek. Alleen, nu kwam MVV hier. En die moesten niet. Die wachten eigenlijk op onze fout. Dus dan krijg je een heel andere wedstrijd. Nou, en dan de blessuretijd. Vertel eens. Ja, blessuretijd. Ik vond dat MVV heel veel aan het tijdrekken was. Gelukkig kwamen er toch nog een aantal minuten bij. Net voor tijd krijg ik nog een kans. Gelukkig schiet hij die binnen. Ja, ik bedoel dat doelpunt natuurlijk. Fantastisch. Ja, heerlijk. Ik raak hem echt lekker. Ik raak hem niet eens zo goed in de hoek. Maar ik denk dat hij vrij hard was en veel mensen stonden voor de keeper. Dus hij ging er lekker in.